Oké, ik weet dat sommige subscribers deze video misschien niet willen zien, maar ik raad je aan om hem toch te bekijken, want hij is van algemeen nut voor iedereen. Wat ik in deze video dus eigenlijk ga doen, is een soort protestachtig iets houden over autisme, van alles vertellen over autisme, dingen die van nut zijn voor niet-autisten, van alles over autisme, kort gezegd. Nu vraagt je waarschijnlijk af, heb ik autisme? Ja! Betekent dit dat ik een kopie van ieder andere autist? Nee, totaal niet. En dat is dan eigenlijk ook het eerste punt. Iedere autist is anders. Dus vergelijk ze niet te veel met elkaar. Geen een van ons heeft gelijk over de symptoom. Niemand heeft meer gelijk als een ander. Dus niet omdat de ene autist het moeilijk heeft met iets, dat een andere het er ook direct moeilijk mee heeft. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn om meer te weten over mij en mijn autisme, de vorige video op mijn kanaal is daar heel interessant voor. Ik weet dat het een hele lange video is, maar die video is echt heel goed voor dat soort dingen. Dus, de volgende keer dat iemand bij u komt, die zegt dat hij autisme heeft en dat hij wil beginnen uitleggen wat dat is, laat hem godverdomme uitspreken, want iedere autist is anders. Zeg niet van, ik ken iemand met autisme, je moet mij niet uitleggen wat dat is, want dat is juist het punt. Je kunt, als je één autist kent, wil dat niet zeggen dat je direct weet wat autisme is. Autisme is voor iedere autist anders ervaren. Dus je moet sowieso luisteren naar die persoon, als je wilt weten hoe dat autisme is voor hem. Iets dat mij heel erg irriteert rond autisme, is eigenlijk dat dat mensen constant scheef naar u kijken, omdat je zogezegd iets raars gedaan hebt. Maar hebben ze ooit al eens over nagedacht dat ik dikwijls ook in mijn eigen zeg over hunder, de niet-autisten, van what the fuck voor raar ding heeft hij nu gedaan? Hunder zit even raar voor mij als schunder voor mij soms. Echt waar. Ik word er soms echt zot van. Het krijgt me echt zot dat er constant mensen scheef naar me kijken, omdat ik nog maar eens een raar geluid uit mijn mond laten komen heb, of dat ik een raar beweging gemaakt heb, of what the fuck nog allemaal. Het kan mij niet bommen van nog allemaal. Ik ben het echt kotsbeu dat de mensen constant scheef naar mij kijken voor ik weet niet wat. En ik heb het hier niet zomaar over gewoon mensen, ik heb het hier over dikwijls over veel leerkrachten ook, gelijk wie. Als ik iedere keer had dat ik iets raar vind aan een niet-autist, dan zou ik geen moment niet meer recht kijken. Ik zou geen vijf niet meer recht kijken naar niet-autisten. Als ik moest scheef kijken voor iedere keer dat ik iets compleet onlogisch vind aan hunder. Wat is het beste dat je kunt doen voor een autist? Het beste dat je kunt doen is eigenlijk gewoon de omgeving aanpassen aan ons. U aanpassen aan ons. En niet constant omgekeerd. Wij moeten ons constant aanpassen aan alles wat er rondom is. Maar er is niemand anders die ooit een keer hetzelfde doet voor ons. Het is echt... Het kan zo niet blijven voortgaan. Wanneer gaat Hulder dan nu eens beseffen dat het zo niet kan voortgaan? Oh ja... Het kan niet constant van ene kant blijven komen. En jammer genoeg is deze kant altijd de onze. Ik krijg constant te maken met leerkrachten op school die gewoon te koppig zijn om voor mijn autisme of wat dan ook, nog allemaal dat ik heb, een methode van lesgeven een klein beetje aan te passen. Ik vraag niet om heel in de les om te gooien. Ik vraag soms om minuscule dingen. Zoals, please, als er iets in de agenda moet geschreven worden, zegt het op het einde van de les. Dat is iets dat mij heel erg helpt. En toch zijn leerkrachten die gewoon weg te koppig zijn om het te doen. Zoiets is volgens mij zeker niet moeilijk om te doen. Dat kost zeer weinig moeite. Zeker tegenover hoeveel moite dat wij iedere dag moeten doen om ons aan te passen aan de omgeving.
Hij ziet het niet aan ons, maar wij doen erg zeer veel moeite om in deze wereld ook maar te kunnen overleven. Hebben jullie enig idee hoe moeilijk het leven voor ons soms is? Bijvoorbeeld, ik neem als voorbeeld drukte op een gewone schooldag. Het is ochtend, het is sowieso al gehaast. Daarna, we komen aan op de bushalte. Drukte, komen we op de bus. Weer drukte. Tegen dat we op school toekomen, zitten we al soms met barstende koppijn. Gewoon van die drukte. Als ik mijn MP3 niet stel bij hem, zou ik het bijna gewoon niet meer volhouden. Dan komen we op de speelplaats. Weer drukte. Dat zijn allemaal van die dingen die het zo moeilijk maken. En als het dan ook nog gepest wordt erbij, wat bij 56% van de keren het geval is. Nog een keer iets wat het vrij moeilijk maakt. Dan kom je in de klas. Leerkrachten die niet willen meewerken. Leerkrachten die het niet kennen. Weer probleem. Dan kom je nog maar eens ergens in de drukte terecht. In de eetzaal. Zeer druk. Wat dus... En die drukte veroorzaakt dus... Bijvoorbeeld... misverstanden of dingen die misgaan. Omdat we gewoon... de energie niet meer hebben om na te denken. Dan... 's avonds. Na een hele hoop drukke speeltijden. En ander gezever waar ik het er net al over had. Komen we dan... weer in die drukke bus... en bushalte terecht... waar het weer nogmaals mega druk is. En waar soms ook nog eens gepest worden. En raar bekeken worden heel de dag door. Dit is maar een voorbeeld. Dit is maar één van de enkele van de lijst met voorbeelden. Van dingen die het zeer moeilijk maken soms voor ons. Het valt bijna geen leven niet meer te noemen. Het is meer overleven nu. Het is echt serieus. Meer overleven dan leven. Een dag als autist in een gewone school. Echt. Serieus. Wat veel mensen soms ook vergeten, is dat autisme soms ook zijn voordeel zou kunnen hebben. Alhoewel dat het er veel meer zouden kunnen zijn als we geaccepteerd worden, zouden worden en dat de omgeving aan ons zou aangepast worden, zouden dit er zelfs meer kunnen zijn. Ik geef een voorbeeld van waar autisme mij bij geholpen heeft. 99 Fishing, dat is van op het spel RuneScape. Ik ben 100% zeker dat ik dat nooit zou volgehouden hebben zonder mijn autisme. Ik ga niet beginnen met uitleggen waarom, maar het is gewoon zo. Dan, mijn commentaarstil van Killian D.J. Films. Hij is oorspronkelijk, heel oorspronkelijk tot in de roots, afgeleid van bepaalde dingen die ik opgemerkt had bij mijn eigen van autisme. Ik zeg nu niet dat Killian D.J. Films... dat commentaarstijl van Killian D.J. Films een en al autisme is. Autisme heeft tegenwoordig niets meer te zien met mijn commentaarstijl. Maar het komt oorspronkelijk... Het idee is gebaseerd op autisme en nog een heel aantal dingen die eigenlijk samen deze commentaarstijl gevormd hebben. Killian D.J. Films zou niet bestaan hebben zonder autisme. Volgende punt. Laat u niet vangen aan personen op het internet die beweren een methode gevonden te hebben om autisme te verminderen of te genezen of er gelijk wat aan te doen. Zoiets bestaat niet. Echt niet. Letterlijk niet. Laat u er niet aan vangen. Het zijn bedriegers die er massa's geld willen uitkloppen. En helaas werkt dat soms ook. Houd er rekening mee. Ook rekening mee dat sommige autisten zelfs niet genezen willen worden. Waaronder ik. Ik ga nu niet beginnen discussiëren waarom, want de meningen hierover zijn heel erg verdeeld. Dus ik ga hier niet te veel over beginnen, want dan ga ik een discussie starten. Maar persoonlijk zou ik zelfs liever niet genezen worden. Een van de redenen hiertoe is dat ik onder andere de risico's niet zie zitten. Als er iets misgaat, je zit niet zomaar met je maag of zo bezig, je zit met je fucking hersenen bezig. Ik heb geen zin voor bijwerkingen in mijn hersenen. Dat kan gevolgen hebben die ergens in dan autisme zelf. En ook ben ik 100% zeker dat ik totaal niet meer dezelfde persoon zou zijn als ik genezen zou zijn. Ik zou een compleet andere persoon zijn, niemand zou me nog herkennen en het zou kunnen dat niemand nog van mij moet weten. Ik vrees hier echt voor, dus... persoonlijk zou ik liever niet genezen worden. Dan. Houd er rekening mee. Nu heb ik het eigenlijk over spraak.
houd er rekening mee dat spraak soms veel en veel en veel meer moeite kost dan dat aan ons te zien krijgt. Gelijk nu, ik ben vrij vlot aan het praten nu. Wil dat zeggen dat dit zeer gemakkelijk is voor mij omdat ik zeer vlot praat? Nee, soms is voor mij een gesprek beginnen, ben ik er al uren op voorhand mee bezig. En toch valt dat bijna niet te merken naar mij dat ik daar uren aan voorbereiding voor nodig had, hè, om dat te kunnen. Dus zeg niet zomaar van het zal wel gaan, omdat ik het dan ga zeggen tegen iemand, want je kunt dat niet weten. Autisten hebben zeker emoties. Sommige mensen denken dat we geen emoties hebben, maar dat is niet waar. Het is soms moeilijk om een gezichtsuitdrukking te herkennen en daar een emotie op te plakken. Dat is soms moeilijk, ja. Vooral als de gezichtsuitdrukking zo tussen de twee is, zo bijvoorbeeld tussen verdrietig en boos, dan durven ze soms wel eens twijfelen van wat voelt deze persoon nu in feite. En dan zijn we soms wel eens verkeerd. Maar voelen we geen emoties? Belangen niet. Ik persoonlijk ben een redelijk gevoelig persoon, zelfs emotioneel persoon. Dus daarmee ontkracht ik het eigenlijk al redelijk sterk. En qua emoties toon, ik loop regelmatig met zo'n pokerface rond. Ik weet het, ik ben er mij daar bewust van. Maar ik slaag er gewoon niet altijd in om het te tonen. Dat wil niet zeggen dat ik op dat moment niets voel. Dat wil gewoon zeggen dat ik op dat moment gewoon niet weet hoe dat ik mijn gezicht moet zetten tegenover hetgeen wat ik voel. Dan de vraag. Hoeveel autisten zijn er in feite? Een exact nummer kan ik en durf ik er niet op plakken. Maar het komt ongeveer uit op 1 op de 150. Dat is onvergelijkbaar alle mensen met kanker en AIDS bij elkaar. Dat komt daar eigenlijk ongeveer mee overeen. Het zijn er zelfs meer, dacht ik. Dus het is zeker niet iets dat zeldzaam is. Zeker niet. Maar het punt is gewoon dat je niet kunt zien, van buiten kunt zien of dat iemand autistisch is of niet. Je kunt dat echt zeer moeilijk zien. Ook als je zelf autistisch bent, kun je dat eigenlijk bijna niet zien aan iemand dat die autistisch is. Ik heb al meerdere autistische personen in mijn leven tegengekomen, maar ik ben er eigenlijk nog nooit in geslaagd om dat vooraf te beseffen dat deze persoon autistisch was. Ik besefte het maar toen deze persoon het persoonlijk zei tegen mij. Nu wil ik eigenlijk jullie bedanken voor jullie aandacht en eventuele dingen waar jullie in het vervolg meer op gaan letten. Ik weet dat deze video hier opnieuw redelijk lang was. Natuurlijk niet zo lang als mijn vorige video rond autisme. Maar nogmaals, ik bedank jullie zeer voor jullie aandacht. En ik hoop dat jullie hier iets uit geleerd hebben. Deze video deed opnieuw zeer veel goed. En als je meer van dit soort video's wilt zien rond autisme. Eigenlijk, ik heb een vlog/blog rond autisme. De link komt in de description box. Dus dat was het eigenlijk.